opnieuw een heel leuk lied van Toontje Hoger, gigantisch mooi. Een jonge olifant, jong, onder je kin, heen en weer, een jonge olifant, een vlinder op je hand. Het gebaar van vlinder is echt ook heel mooi. Vlinder, duimen gekruist en je fladdert omhoog, vlinder. Een vlinder op je hand, dat gaan we combineren. Een vlinder, die ene hand gaat naar beneden, dat is de hand. En deze is de vlinder en die gaat op je hand. Je laat het heel beeldend, heel visueel maak je het. Een vlinder op je hand. Een vogel in het groen. Een vogel, de vleugels, een vogel in het groen. Twee keer twee, hè? Handpalmen naar beneden en overheen wrijven. Het is niet natuurlijk de kleur groen, maar de groene omgeving. Dus laat je het nog even zien met je vijfhand. Dus een vogel in het groen. En groen bedoel je dus alles om je heen, de hele omgeving. Een vogel in het groen. De allermooiste bloem. De allermooiste. Laat je eerst zien met de één hand. Dus handpalm naar voren, dicht. Hij gaat naar boven en hij draait naar achteren. De allermooiste, hè, gebaar van mooi. En je houdt deze vast en het wordt bloem. Dus de allermooiste bloem. Zo gigantisch, zo gigantisch mooi. Zo gigantisch. Zo gigantisch mooi. Het gaat eigenlijk om het woordje mooi. En de nadruk wordt opgelegd van dat het echt bijzonder is. Dus gigantisch, we maken het niet heel groot. Maar we laten zien van, nou, het is zo mooi. Zo gigantisch. Zo gigantisch. En we pakken hem even dubbel om de nadruk erop te leggen dat het zo mooi is. Dat is de natuur, dat is de natuur. Dat is de natuur. Twee vijf handen, handpalm naar boven, de natuur. Zo gigantisch, zo gigantisch mooi. Ja, dat is de natuur. Dat is de natuur. Zo gigantisch. Zo gigantisch mooi. En dan krijgen we ja. Dat is de ei-hand. Dus de duim en de wijsvinger. En het is ja. Want dit is eigenlijk de J. Dit is de A. En het is dus een combi. Ja. Dat is de natuur. Een hert met een gewei. Een hert. Dus met de ene hand en een klein beetje een boogje erin. Ik vind het heel erg lijken op het gebaar van koningin. Maar het is dus ook een hert met een gewei. Nou, prachtig. Een hert met een gewei. Een drukke honingbij. Eerst even het gebaar van honing. Dat is met een gekromde wijsvinger. Dus alles dicht. En naast je neus, even zo, haal je de honing eruit. Dus naar voren. Ik hoop dat je het kan zien. Een honingbij. En omdat hij druk is, beweeg daar ook even. Een drukke honingbij. Een bergtop zo hoog. Een bergtop zo hoog. Laat hem zien. Een bergtop zo hoog. Dus je gaat tijdens die zin ga je gewoon één gebaar. Een bergtop zo hoog. De kleuren van een regenboog. De kleuren van de regenboog. Kleuren.
2-2. Je niet gebarende hand zet je met de palm, handpalm naar je toe. Dan krijg je hem zo. De andere gaat de handpalm naar beneden en die leg je erop en dan ga je heen en weer. Je blijft op de hand. Kleur. De kleuren van de regenboog. Weer een prachtige. 2 handen, dus die duimen zijn weg. Handpalm naar je toe. En je raakt hem aan en je tekent de regenboog. Dus de kleuren van de regenboog. Zo gigantisch, zo gigantisch mooi. Dat is de natuur, dat is de natuur. Zo gigantisch mooi. Ja, dat is de natuur. Ja, dat is de natuur. Zo. Gigantisch, weer die duimen. Zo gigantisch mooi. Dat is de natuur, hè? Vijfhand is de natuur. Dat is de natuur. Zo gigantisch. Zo gigantisch mooi. Dan krijgen we weer ja. Dat is de natuur. Ja. Dat is de natuur. Nou, het is een prachtig lied van Toontje Hoger. Dus ga hem zeker gebruiken. Heel veel succes!